Hallo allemaal, leuk dat jullie weer kijken naar deze nieuwe video. Het is op dit moment 24 december. Ik ga deze video straks ook meteen editen nadat ik hem heb opgenomen en ga ik hem meteen online zetten. Want ik wil jullie natuurlijk een hele fijne kerst wensen. En dan is het een beetje gek als ik dit pas over een aantal dagen online zet en de kerst al lang voorbij is en jullie denken, jeetje, je bent wel erg vroeg of iets te laat. Dus dat, wat gaan we doen in deze video? Ik ga jullie mijn kerstpakket laten zien, wat ik van mijn werk heb gekregen. En ik ga deze action tas met jullie uitpakken. Ik ga even beginnen met het kerstpakket. Voor de mensen die het nog niet weten, ik werk in het onderwijs. Ik werk op een basisschool in Den Haag. En wij krijgen wel altijd een cadeautje of een kerstpakket. En vorig jaar was het een pakket met allemaal levensmiddelen. Heb ik ook allemaal uitgepakt. Vind je dat interessant? Zoek de video van vorig jaar even terug. En dit jaar hebben wij weer een soort doos gekregen. Ik heb geen idee of er weer levensmiddelen in zitten of iets anders. Ik heb er van collega's nog niks over gehoord. Dus ik ben zelf heel benieuwd. Er zit een briefje op waarop staat: beste Linda. Hoi, Linda hier. Hierbij willen we je enorm bedanken. De komende 2 weken heb je heerlijk de tijd voor andere dingen. Kerstdiner, oud en nieuw, gezelligheid, familie, borreltje, strandwandeling, bioscoopbezoek. Misschien een klein klusje in of rond het huis. Of iets heel anders. Vooral tijd om even in een lagere of andere versnelling te schakelen. Geniet van dit pakketje, want het heb je simpelweg wel verdiend. En dan daaronder de namen van mijn directie. Ik heb geen schaar hiermee naartoe genomen. Dus we gaan even kijken of ik nog weet hoe ik een doos openmaak. Ja. Ik heb jaren bij de Albert Heijn gewerkt. Dus dan weet je dat je een doos ook makkelijk kan openmaken zonder dat je een schaar hebt. Nou, we gaan eens even kijken. Het eerste wat ik zie als ik hem openmaak is dit. Ik zie meteen een pâtébon bovenop. Pâté thuis filmcadeau. Hartstikke leuk. Remco en ik hebben een pâté pas waarmee we elke maand een bepaald bedrag betalen, maar dan onbeperkt naar de bios kunnen, waar we ook altijd veel gebruik van maken. We willen deze vakantie nog heel graag naar de nieuwe film van Avatar, The Way of Water. Maar dit is pâté thuis en er staat dus een cadeaucode op, zodat je via pâté thuis ook films kunt kijken. Best leuk, want wij hebben wel Pathé thuis de app, maar je moet dan voor veel films wel betalen. Die zijn dan echt net uit de bios en dan kun je ze hierop al kijken. Dus dat is wel hartstikke leuk. Er staat niet op voor hoeveel dit bedrag is. Dus dat zie je denk ik pas als je de cadeaucode hebt ingevuld. Hij is geldig tot november 2024, dus best al heel lang. Hartstikke leuk. Leuk. Nou, er zit een hoop van dit soort zooi in. Ik probeer dat een beetje aan de kant, want ik wil namelijk niet dat het allemaal in mijn bed ligt. Even kijken, wat zit er verder in? Popcorn. Ik ben dol op popcorn, maar niet op zoute popcorn. En dit is helaas voor mij dan zoute popcorn, want er zijn ook mensen die niet van zoet houden, maar juist van zout. Zoute popcorn dus. Hier zit nog, even kijken, ribbelchips. Gezouten ribbelchips, dus ik denk gewoon naturel smaak. Vind ik hartstikke lekker. Er zit in coated peanuts chili. Dus pinda's met chili smaak. Ben ik zelf niet zo dol op, maar mijn man denk ik wel. Een blikje Pepsi Max. Dat drinken wij wel eens. Dus dat komt sowieso op. Er zit in een doosje truffels. Cacao truffels. Nou, die vind ik hartstikke lekker. Dus dat komt helemaal goed. Die gaan we lekker opmaken. Wat zit er nog meer in? Nog chocola. Compliment chocola staat. Wat is dat dan voor chocola? Oh, het zijn allemaal van die kleine reepjes in verschillende smaakjes. Even kijken welke daarin zitten die ik eet en die Remco eet. Ik ben namelijk enorm kieskeurig. Ik ben dol op chocola, maar ik lust alleen melkchocola. En als er dan een vulling in zit, dan moet dat ook gewoon praliné of iets van hazelnoot of zo zijn. Maar niet allemaal gekke smaakjes of geen alcohol erin, geen melk, geen... Nou, een heleboel. Een lekker zakje zachte zoete drop. Vind ik heel lekker. Remco ook. Dus deze moet ik een beetje verstoppen, denk ik. Even weer wat terug. Er zitten nog een paar dingetjes meer in. Even kijken hoor. Een zakje Doritos. Ik hou wel van Doritos, maar dan eigenlijk alleen de naturel of de kaas. Dit zijn van die pittige. Ik eet helemaal geen pittig. Ik kan gewoon niet goed tegen. Klein flesje Prosecco. Ik lust geen wijn, geen champagne, geen prosecco.
geen bier. Ik ben enorm kieskeurig qua alcohol. Maar er zijn een heleboel andere mensen die dit wel lekker vinden. Dat is wat het leuke van zo'n kerstpakket. Hè? Er zitten altijd dingen in die je zelf niet lekker vindt, maar die weer leuk zijn om weg te geven. Ik wou zeggen, leuk om weg te gooien, wou ik zeggen. Hoppa, weg ermee. Nee, dat zou zonde zijn. Nog een blikje Pepsi Max. Ik zie hier nog twee kleine mini-marsjes. Nou, die zijn altijd van die hapslik weg. Hartstikke lekker. En ik zie nog muesli-repen. Nou vind ik muesli-repen ook erg lastig. De ene keer vind ik ze heel lekker en de andere vind ik heel vies. Dus dat is nog even afwachten. Zit hier nog iets onder. Ik weet niet of dat ook nog iets is. Keuze uit ruim 110 Fletcher Hotels. Hoe werkt het? Nachtje weg voor twee personen. En dan kan je kiezen uit 110 hotels. En dan in plaats van €79 betaal je €29,90. Moet je wel voor 28 februari 2023 naar een bepaalde site om dit dan te doen. Nou, Remco en ik gaan wel graag een nachtje weg. Dus we zullen eens even kijken of we hier iets aan hebben. Wat zit er nog meer in? Waar is dit van? Skaga Venture? Inside Out Arrangement. Oh, dat zijn allemaal arrangementen met lasergamen en karten en iets met golf. In elk geval kan je dan allemaal korting of zo daarop krijgen. Nou, dat moet ik eens even op mijn gemakje gaan bekijken. Nou, hartstikke prima kerstpakket. Er zijn ook jaren geweest waarin we of één cadeaubonnetje kregen. Of we een USB-stick kregen. Of een powerbank of wat dan ook. Hè. Onze directeur of ons bestuur. Ik weet eigenlijk niet of ons bestuur hier een deel van betaalt. Of dat onze directie dit helemaal zelf betaalt. Maar in elk geval, ik vind het altijd leuk om iets te krijgen. Het hoeft voor mij helemaal niet groot te zijn. Maar het is wel leuk als je iets krijgt. Een soort van waardering voel je dan toch. We hadden vanuit, ik denk trouwens dat dit wel echt vanuit onze directie komt. Want ik herinner me net dat vorige week vanuit het bestuur er een kaart kwam. En daar zat een cadeaubon. En die cadeaubon kon je dan zelf omzetten in een bon die jij wilde. Dus ik heb voor €25 gewoon een bol.com bon ervan gemaakt. Want ja, die kan eigenlijk altijd. Ik zet die bol.com bonnen dan altijd gewoon in mijn account. Want dan kun je op het moment dat je iets koopt het meteen van dat bedrag af laten halen. Dan staat dat bedrag al in je bol.com account. Nou, hartstikke leuk. Bedankt voor dit leuke kerstpakket. Dan hier nog een action tas. Remco wilde namelijk heel graag eventjes vandaag naar Zoeterwoude Rijndijk. Daar heb je de Rijnlijke Boulevard met al van die woonwinkels. Maar daar heb je ook een Pipo's. Want hij had iets nodig om een kralenketting van zijn moeder te repareren. En er zit ook een action. Dus we dachten gelijk even die action in. Nou is het altijd zo dat je in de action naar binnen loopt met het idee ik heb niks nodig. We kijken even rond. En dat je altijd met een tas naar buiten komt. Nou, deze keer was dat niet anders. Het enige wat ik in gedachten had is dat ik eigenlijk nieuwe kladblokken nodig had voor op mijn werk. Ik heb altijd bepaalde kladblokken van de HEMA die ik heel fijn vind met van die kleine lijntjes erin. Dus die hadden ze hier niet, maar ik heb toch een kladblok meegenomen. Namelijk deze. Die kost ook maar €1 nog wat en het is gewoon een heel simpel kladblok met lijntjes. Maar ik dacht, dan heb ik in elk geval even weer een nieuw kladblok. Mocht ik niet naar de HEMA gaan voordat ik weer naar school ga. Even kijken, ik heb het bonnetje bewaard, want ik dacht het is wel handig, maar ik wil ook nooit als ik zo'n filmpje voor jullie opneem dat ik alles op dat bonnetje moet zoeken. 1,29. Nou, dan misschien meteen handig om eventjes deze te pakken, want hier zie ik de prijs van, 4,50 per stuk, dus 8,98 samen. Dit zijn van die plankjes die, waar je dus een fotolijstje of iets kan opzetten. En ik heb er al van deze hangen in mijn nagelkamertje. En er staan allemaal nagellakjes op. Deze zijn iets breder. Dan kan ik er iets meer op kwijt. Want mijn planken zijn allemaal al vol. Dus ik heb er nog twee gekocht. En dan hoop ik dat Remco die binnenkort even voor me op wil hangen. Dan kan ik er wat meer dingen op hangen. Dat kost dus ook echt bij de Action geen reet. Ik heb twee van deze nieuwe pakjes pennen gekocht. Ik schrijf heel graag met deze pennen. Zowel thuis als op werk. Alleen mijn pennenbak staat op mijn bureau best wel in het zicht. Veel mensen die bij mij naar binnen lopen pakken even een pen. De meeste leggen hem netjes terug, maar niet altijd. En op een gegeven moment was het een beetje op. Dus ik heb nu zo'n heel nieuw pak in mijn pennenbak gezet. Maar dat was het laatste pak wat ik als voorraad had liggen. Dus ik heb even twee nieuwe pakken meegenomen. Die leg ik altijd op werk neer. En als mijn pennen dan op zijn, dan gooi ik deze er weer bij. Deze kostte 99 cent per pakje. Dus hartstikke goedkoop. Nou, verder kwam ik ook langs de washandjes.
En onze washandjes zijn eigenlijk allemaal een beetje oud en een beetje snel muf. En toen dacht ik, oh, kom maar toch langs. Ik neem even 4 een beetje donkergrijs antracietkleurige washandjes mee. Verder niks bijzonders, gewoon simpele washandjes. Die zijn 49 cent per stuk. Dus voor 2 euro, kleine 2 euro heb je er 4. Kost allemaal niet zoveel. Ik kwam ook droog shampoo tegen. Als ik geen dreadlocks in mijn haar heb, dan gebruik ik graag droog shampoo. Want ik was mijn haar dan om de 4-5 dagen. Dat is gewoon beter om je haar niet elke dag te wassen. Maar dan gebruik ik op een gegeven moment de laatste dag een beetje droog shampoo. Anders ziet het er toch een beetje vettig uit. Dus ik dacht, ik probeer deze even uit. Maar dat is pas over iets van 2,5 maand. Verder kwam ik deze sloffen tegen. Ik zei vanochtend tegen Remco dat de sloffen die ik had, die lijken hier heel erg op. Die kwamen van de Primark. Maar die... Ja, die lopen gewoon een beetje scheef. En op een gegeven moment heb je daar een keer zweetvoeten in gehad. En dan, ik weet niet, dan vind ik het gewoon niet meer fris. Dus ik zag deze. Ik heb maat 39 van schoenen, maar ik heb ze in 40-41 gekocht. Want toen ik die van 38-39 even vergeleek met de zool van mijn eigen schoenen die ik aan had, leken die erg klein. Dus ik hoop dat deze niet te groot zijn. Ze zijn wel heel leuk. Ze zijn van een lekker zacht stofje. Ze hebben een goede onderkant. Dat ik er ook even mee mijn balkon op kan lopen. En van die balletjes aan de zijkant. Die er altijd op een gegeven moment afvallen. En waar de kat dan mee kan spelen. Multifunctioneel product dus. En deze sloffen waren €7,95. Hartstikke duur. Denk ik het duurste product van Action. Maar ik doe daar dan wel weer de hele tijd mee. Nou, deze lagen meteen aan het begin. En het zal je niet verbazen, die heb ik meegenomen. Ik had ze eigenlijk niet eens gezien. Maar Remco zei ineens, hey Deems. Nou, en toen moesten ze natuurlijk mee. Ik ben namelijk dol op Deems. Ze verkopen dit niet in de supermarkt. Tenminste, niet in deze verpakking en vorm. Dus die hadden we even meegenomen. Wat kostte 3 Deems? Wat zullen we eens eventjes doen? Oh, die droogshampoo was trouwens €1,75. Dat heb ik net niet gezegd. De Action tas was 58 cent. Kom ik nu ook even tegen. Ik wou net zeggen, hebben wij misschien de Deems per ongeluk meegenomen zonder te scannen. Maar 85 cent. We zijn bij de zelfscan geweest vandaar. En dit heeft Remco gekocht. Tenminste, ik heb het betaald, maar Remco heeft gekocht. Wat is het precies? Een folding hobby knife. Dus het is een hobbymes wat we in kunnen klappen. Het lijkt een beetje Stanley mes-achtig. Remco zei, ja, ik had er laatst een en die had ik bijna gebroken volgens mij. Heeft hij dit altijd in zijn broekzak als hij gaat werken? Remco werkt bij DHL en dan moet hij wel eens dozen en pallets en weet ik. Dus ik denk dat het daarvoor is. Maar, nou, geen idee. Dus dat. Wat kost zo'n ding? Wat zou zo'n ding kosten? €3,49. Het is een werkman opvouwbaar mes met 5 mesjes. Hartstikke leuk. Nou, dat is hem eigenlijk. Tas is leeg. Deze tassen bewaren we altijd. Inmiddels heb ik er denk ik een stuk of 8. Want zullen jullie ook wel herkennen. Dan denk je, ik koop even zo'n tas. En de volgende keer moet je eigenlijk die tas meenemen. Maar dat doe je nooit. Dus dat. Verder. Ja. Heb ik eigenlijk misschien nog één dingetje te vertellen. Heel kort. Ik had jullie in een vorige filmpje al laten zien dat ik het boek Het Negende Huis had gekocht. Omdat ik vond dit heel mooi, die kaft. En het verhaal sprak me ook wel aan. Nou, ik ben er een stukje in onderweg zoals je ziet. Ik vind het wel heel interessant, maar het heeft me nog niet echt gepakt. Komt ook omdat ik de afgelopen tijd niet elke avond tijd heb gehad om te lezen, omdat ik gewoon echt te moe was. Dus ik moet daar nog een beetje in komen. Het is eigenlijk wel een doel voor deze kerstvakantie om even goed in dit boek te duiken. Dus ik hoop dat dat gaat lukken. Nou, bedankt voor het kijken. Nogmaals, hele fijne kerstdagen. Ga ervan genieten. Geniet ook van oud en nieuw. Ik vertelde je een tijdje geleden al dat er in ons gezin van alles aan de hand is. Voor mijn vader gaat dit waarschijnlijk de allerlaatste kerst en oud en nieuw zijn. Dus wij gaan er heel hard van genieten. Doe dat alsjeblieft ook. Hè. Je weet nooit wat er gebeurt, hoe het leven loopt. Maar laten we positief blijven. Veel geluk en ik zie jullie, denk ik, pas in het nieuwe jaar. Maar je weet maar nooit. Doei!